zijn. Daarom moet de M in de tegels zijn. Zet daarvoor een boom of plant. Red daarmee ons mooie land. Oogpunt. Waterrap. Spraakwater. Waterrap. Alphenkamp. Waterrap. En als je niet gelooft heb je water in je hoofd. H2O. Waterrap. Willibrordus. Waterrap. Oven. Waterrap. En als je niet gelooft heb je water in je hoofd. De aarde warmt veel te snel op. Voor planten en dieren is dat niet top. De ijskappen smelten veel te snel. Hier wordt het straks zo heet als de hel. Het oerwoud kappen moet nu stoppen. En weer tweedehands gaan shoppen. Dat is iets wat jij kan doen. Goed voor het milieu en het scheelt je poen. Oogpunt. Waterrap. Spraakwater. Waterrap. Alphenkamp. Waterrap. En als je niet gelooft heb je